Good to know us, live friend. Welcome to Redneck Lifestyle. Vandaar waar we al small een beetje een onkas merken. Dus je hier zijn kunnen doen. De koolras, dat staat hieruit. We worden al small een beetje shine steaks bakken vandaar allemaal. Zeer shine steaks. Han kijkt je show vandaar. Dat is wat is dat niet bouwt. Vielleicht minus 20, 25 gram wo wat dat zijn vandaar. En dat ga je zien dat einer danste dat wanneer hij redet dat. En zo, we gaan een shine naar oven hier. Nu hebben we mal de vrede merkmannen. Maar onkas rijdt, ja, dat is ook onkas rijdt. Maar dat andere te merken. En ik heb me fijne steaks bezorgd. Actually, ik zal zeggen, de vrede. Die hebben fijne steaks bezorgd. Zo, dan willen we ons hier mal met steaks rijden. Onkas. En dat heeft we gesneden waschen. Dus je dat kan zijn boven. Heeft een beetje gesneden. Zo, we gaan hier snijden. Dat is een beetje fris, voor een frisse zee. Hier zijn de grill hebben we eruit. Ik heb hier een beetje dak. En hier een dak met de plastic toffee. Je merkt dat is een beetje koud. Zo, dan doen we dat tussen weg. Mijn steaks zijn meest voedselrijk naar waar we ons helemaal schijne steaks opleggen. Waar je bitte maar een beetje wijzen dat we nu al een beetje snijden krijgen. Weinsel te weinig, dan hebben we nu al snijden krijgen. Tegen zijn hier hebben we een schoof snij. Zo, dat is dan niet zo veel, maar weinsel een beetje. Stanley daar bijna. Daar is bijna zo je Stanley. Daar staat daar bijna. En hij heeft duizenden zaken. En zo ga ik mijn auto's al stonen. Zo, maar dat is fijn. Een fijne snij, dat is een beetje fris vandaag. So, we moeten dat allemaal gaan met zijn hier krijgen zijn. Dan ga ik me dat met thee merken met in zijn winterkleid. Dat is die, want dat ze zeer sneeuw dat puist uit de winter. Dan is het zeer fijn. En dan doe ik hier dan bij on, wanneer ik hier dan mijn tijd bakken doe, dan doe ik me hier dus aan mijn speeltje een beetje ramschoffen. Ik heb hier een 2020 Arctic Cat Wildcat, dat is Jessica. Arctic Cat Wildcat, nu doe ik hier klein licht aan buurmaaien. We gaan hier een beetje licht aan je buurt. En ga je hier zijn, hier. Ik buur me deze kleine lichten aan. Ik had de grote licht wat ik doe. Dus nu buur ik me de kleine lichten aan. En dat deed ik dan zo bij aan, want ik hier hebben we de ging schon aan buur laten. Zo, wanneer we hier in KDS, wanneer je op eenmaal geïnteresseerd zijn, zijn een machine te kopen, dat is Brian, dat is een Arctic Cat dealer in Altona. Dat is waar ik hem gekocht heb. Zeer fijne machine. Die komt voets van fabriek aan 130 pitskraft. Komt die van fabriek. Zo, nu dat ik hier, ik wil nog mal zijn om mijn tracks aan te merken, maar dat is hoe we de machine hier in de rij merken doen. Zo, dan moet je in aan de winter. De zomer wil je weer een ziemlijkheid voor, en dan de winter moet je in dit doen. Zo, aber, dan word ik nu mal gaan mijn steaks opleggen. Onze steaks, dat zijn fijne, dikke steaks. Nu worden we die hier mal opleggen. En dan mal een paar fijne steaks bakken te onkas. De vrienden hebben zeer fijne steaks gekocht. Zo, ik geloof die worden zich ganz aan je moeten eten laten. En dan worden we hier mal zeer schönen steak bakken. En dan zo. Nu hebben we onze steaks opgelegd. Nu zal ik dit maar aan. Nu hebben we onze steaks opgelegd. Nu willen we dan ons maar een fijne steaks bakken. Vandaar is dat hier zeer ganz weinig koud. Dat we wel het vleesboer op mijn ras aanvrieren met al die hattenboer.
Nu muss ich das Ring hat je bis abgestellt. Nu muss ich dem Ringchen abnehmen. Und dat mijn steaks in die hand vreden doen. Anders had ik best nog angefrorene steaks. En dat wil je wie aber nicht. Wie wil je schöne steaks anspaken. So, nu hebben we dat dessen waar gedaan. Dem Ring dubbel snap gesagt. Den war ich. En dan, so, whatever dat they call that. Ik tell you wat 25, maar ik geloof dat zal dicht bij minus 100 nu. En we gaan dat, der Rück, der wird mich hier groß von Stötzchen, der Rück angefroren. Muss ich dem hier bloß nur Boe nehmen? Hier ist ein Boe wie im Rasten, ein weiten Schöpf dem Rück, hier war ich wenigstens. Das soll ja angefroren. Aber jeder einer kann ja dem Aufschlag dann nehmen, was dann ever ist. Aber ich dachte mir also wenigstens, dass hier so regnen will und das anfrieren will und hier ever. Ich hol mir die 10 hier all an. Unauthorized parking prohibited. Dat meint, zo'n wat hier niet erlaubt zijn te parken, dan darf we hier niet parken, anders worden de wagen slaapt. En de ruk zal me hier boven niet parken, wens dat te koud weer. So, maar, dat willen we dan auch einfach rein nicht wieder sagen, wenn der ruk zal zeggen, anfrieren hier dat. Aber, die steaks, dat schoof, sehr fan met mijn steaks hier. En nu ga ik hem ring te bouwen, nu vreet hij niet meer mij aan. Want jij zijn wij uit de Muldanstede. En ik wou me met de beeld mijn luiberblad een beetje verspreiden. En dat waren die op eenmaal nog een beetje wild laten maken. So ik geloof dat wordt vielleicht een beetje een goede zaak zijn om die een beetje te verspreiden. Dan moet je dat vielleicht veel beter doen. Maar zo hebben we dat, want als werkelijk honger is. En wie weinig te eten hadden, dan hebben we ons schön een beetje Fleisch op warme butten. Want ik met de kolen dan einfach met de frost, niet? En hij zei zijn, dat bakt. Dat is aan je moeten fan bakken. Hier maar wezen. Nu zal ik het maar aan, dan worden maar de steaks hier een beetje draaien. Ja, oh ja. Sehr schmackige steaks. En de bakken zeer fan. Daar. Oh, nu zet je hem al aan, dat is een mes kwa. Neem dat nog. Daar. De steaks zijn mes kwa. Zo. Dat wordt glans, grillig, zeer schijn smaakje. Maar leed, ik kan je dat een zaak kan ik je zeggen. Mijn luiberbläder, die zijn ook al van ruis te worden nu. Die wordt maar einfach gewoon een beetje opwarmen, die. So, dat het maar niet rein alles ruis worden dat. Maar we worden dat hier maar voor dich merken. En dan worden we ons maar gewoon banen. Dan gewoon en dan een schijnen ongezette banen. En dankzij, zeer dankzij voor dat. En met merken en deze video's allemaal checken. Dat je weer kijken. Dat je allemaal dan een video van de nummer uit is. Dat moet dan zeggen niet ongemaald. Dan draai je dan op. Wanneer de nummer gegeven is, wordt het zeggen ongemaald en subscribe. Subscribe. Wanneer de nummer gegeven is, dan zeg je al ongemaald. Maar wanneer de eruit is, dan zeg je nog niet ongemaald. Dat dan opdraai je, dat een video weer kijken. Wanneer je wat mocht, dat weer changen, dan laat me weten. Zeer veel dank voor het kijken en dan houden we ons om nächste Mal.